Gaat het nog een beetje, hè? Tuurlijk. Gaat u de eindstreep halen? Tuurlijk halen we Ja, het. u heeft toch zin in? Helemaal. Ja? We kunnen morgen nog doorgaan. Nou, gefeliciteerd in ieder geval en succes. Dank je. Alright. Commissariaat Paramaribo. Dus ook overheidsinstanties en dergelijke doen mee. Ik hoor iemand uit het publiek vragen, lukt het? Dames, lukt het? U gaat de eindstreep halen? Bent u blij dat het de laatste dag is? Ah. Succes hoor en zet hem op! Nou, mijn cameravrouw die is even nergens te bespeuren. De cameravrouw is doodmoe, dus ik moet het nu eventjes... Ik hoor uit het... Ik moet betalen. Ja. Wauw, kijkers, dit is mooi. Green Consensie, blijf in beweging, blijf in balans. Elke stap telt. Oh my god, wat zijn ze mooi. Wat zijn ze mooi. Wat zijn jullie mooi. Dankjewel. Schitterend. Wauw, jullie zien er prachtig uit. Dames en heren kijkers, goedenavond. Hier sta ik in de Gravenbergstraat in Suriname. Het is 's avonds, het is laat. Ik heb geen microfoon bij me en ik heb ook geen camera bij me, maar ik heb mijn telefoon. En we zien bij de avondvierdaagse, het is de tweede dag van de avondvierdaagse. En vandaag hebben we besloten om op deze manier wat beelden voor u op te nemen. We zien nu Reflection Meet, de New Stars, de Uma Abi Aswiti. En ik heb toestemming van de politie om even te mogen filmen hier. Ik ben niet alleen, maar ik zie dat mijn gezelschap weg is. Dus ik ben nu even aan het zoeken naar mijn gezelschap. Maar die zal ik... Oh, daar zie ik het. Daar, je moet hier komen bij mij, hier moet je komen. Oh, okay. En wat zingen jullie? Wat zingen jullie? Weet je? Oh. Ik heb... Daarom neem je niet op. Maak je deel uit van die groep Chapper, dat is mijn cameraman. Mijn cameraman is vandaag vrij en mijn cameraman die loopt wandelmaars rustig terwijl ik aan het zoeken ben zonder cameraman. Wat zingen die mensen eigenlijk? Het gaat over update en over Macadera, over leuke mensen, gezellige mensen. En welkom iedereen, dat iedereen gezellig voelt. Het is een fijne avond, het zijn 4 dagen. Dus 4 dagen is Suriname in de bank, maar avond 4 dagen en we voelen ons allemaal happy. Ja, ik laat de kijkers in heel de wereld weten wat voor een cameraman je bent. Maar goed, geniet van je vrijdag. Ik moet het zo doen en ik spreek je straks of morgenochtend. Dank u wel. Dat is dus mijn cameraman Shepard, die ook geniet van de wandelmars vandaag. Ik moet het zonder camera doen, jammer genoeg. En zonder microfoon. Ik sta hier bij een agent die mij de kans geeft om bij hem te mogen staan. Om u thuis een impressie te geven van wat hier gebeurt en hoe dat allemaal eraan toe gaat. Ik hoop dat mijn geluid goed is. Ik hoop dat u me thuis goed kan horen, want ik heb ook geen microfoon. Ik heb helemaal niks. Ik moet het zo doen, jammer genoeg.
zien. Even hier een kleine probleem. De ijsman die dacht dat hij met zijn ijswagen gewoon door de menigte mocht lopen. Maar dat mag niet. Hij moet aan de kant. We lezen hier op het spandoek: ik durf. Wij durven. Niet omdat het moet, maar omdat het kan. En het publiek doet aardig mee. Je hoort hier vanuit het publiek: showtime, showtime, showtime. Hoe heet jullie groep? Wij durven. Wij durven. Soprano! En in de menigte zien we ook Soprano Piqué. Hij moet natuurlijk heel snel volgen. Maar hoe gaat het tot nu toe, meneer Piqué? Oh, het gaat prima. Ja, Geen uitvallen, het gaat prima. Een uitvaller, geen uitvaller. Oh, en denkt u dat u ziet er fantastisch uit. En hoe heet uw groep? Hoe heet uw groep? Wij durven. Wij durven. Ja. En denkt u dat u in de prijzen zal vallen? Oké, dank u wel. Dank u wel. En dat was dus Soprano Piqué. Kijkers die ook meedoen. Heel sportief. Even kijken. Deze groep is de Legacy Brass Band. En deze mensen zijn gestoken geel met donkerblauw, dacht ik zo. Krabasi ano sheng, Masapemba ano sheng, Begadoti ano sheng, Natambumfu ala.
Kleding moet niet mooi zijn op een hanger, maar goed voelen aan jou. Of je nu een pak zoekt voor je werk, iets casuals voor het weekend of een sportieve outfit voor elke dag. Bij het Broekenpaleis vind je meer dan broeken. Complete outfits in grote en lange maten. Met kwaliteit die gewoon lekker zit. Liever eerst rustig thuiskijken? In onze webshop vind je dezelfde keuze. Overzichtelijk, op maat en lengte. In de winkel helpen we je graag persoonlijk. Met eerlijk advies en zonder haast. Want niet jij moet de kleding passen. De kleding moet jou passen. Voel je welkom voor persoonlijk advies. De koffie staat klaar. Of shop op je gemak via hetbroekenpaleis.nl. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Xyla-Care is natuurlijke self-care, geïnspireerd op de rijke kruidenkennis uit onder andere Suriname. Voor vrouwen die willen herstellen, ontspannen en in balans komen in elke fase van het vrouw zijn. Of je nu net bent bevallen, je cyclus wilt ondersteunen of gewoon goed voor jezelf wilt zorgen. Xyla-Care is er voor jou. Onze pure kokosolie is perfect voor de tere babyhuid en de verzorging van moeders. Onze theesoorten en vaginale stoomkruiden brengen rust, reiniging en herstel. Gun het jezelf. Of geef het liefdevol cadeau aan iemand die het verdient. Xyla-Care. Pure aandacht met de kracht van de natuur. Bezoek onze website op www.xyla.care en volg ons op Instagram en Facebook. www.kulturu.com voor de generation them.